is nog wel een centimeter of 10, denk ik. Hier wordt je 12 centimeter. Is dat onder nog alles blank? Een rondje de Maas rijden. De zwembak, het water is wel aan druk gekomen, maar er steekt nog allerhand water in. Ik kreeg ondertussen ook na de vuur. De dreksteuter loopt er nog. Ik voel me niet als een drekskaart.